Daar ben ik weer. En ditmaal ga ik het natuurlijk hebben over de tarot. Want gisteren vroeg Kim aan mij, waar is de video van de hofkaarten? Die is er nog niet. Die was er nog niet. Ik had wel alles keurig opgeschreven wat ik wilde vertellen. Alleen, er was nog geen video. Dus ik dacht, ik heb tijd. Die ga ik maken voor je Kim en ook voor iedereen natuurlijk. Dus hierbij ga ik het hebben voor je over de Rider-Waite. Dat is toch waar de meeste mensen mee werken. En ik heb natuurlijk, alle kaarten gehad van de grote arcana. En ook van de kleine arcana, 40 stuks. En nou ja, de hofkaarten die zijn er nog niet. Dus daar ga ik nu een video van maken. Van deze 16 hofkaarten. Dus ik ga beginnen met de schildknaap, de ridder, de koningin en de koning van de staven. Daar ga ik natuurlijk mee beginnen. Dat is de eerste reeks. Daarna met de bokanen. Dus weer de schildknaap, de ridder, de koningin en de koning van de bokanen. Als we die hebben gehad, ga ik beginnen met de schildknaap, ridder, koningin en de koning van de zwaarden. En als laatste natuurlijk de munten. Dus ook weer de schildknaap, de ridder, de koningin en de koning van de munten. Ik kan al wel iets prijsgeven. Dat is namelijk dat alle schildknaapkaarten die staan voor een jongen of een meisje. Dus echt iemand die vrij jong is. En gewoon tot 18 jaar. Maar in ieder geval, dat is wel echt wel een jongen en een meisje. Daar staan dus al deze 4 kaarten voor. Het kan ook staan, en dat is ook heel belangrijk in de tarot, dat het staat voor een ontwikkelingsfase. Daar staat het ook super vaak voor. En ik moet zeggen, daar gebruik ik het zelf meer voor dan voor personen. Maar het kan allebei. Dus hou in je achterhoofd dat het sowieso allebei kan. Over alle ridders, en die staan dus ook voor, laten we zeggen, een jonge vrouw of een jonge man. Dus ze zeggen vanaf 18 jaar ongeveer. Dus een jonge man en een jonge vrouw. Daar staan deze kaarten allemaal voor. Maar ook weer staan voor een ontwikkelingsfase. Ook echt heel belangrijk. Dus hou dat in de gaten. Dat de hofkaarten ook staan voor een ontwikkelingsfase. En in welke ontwikkeling je dan bent. Hè? Je begint dan natuurlijk met staven, dat is dan de basisontwikkeling, de beginnersontwikkeling, nog eigenlijk meer zoekende. Al wel bedenken wat wil ik, maar een beetje zo zoekende wat je kan doen. Hetzelfde geldt voor de bokalen, dat is ook vaak een ontwikkelingsfase. Van dat je eigenlijk nog aan het bekijken bent wat je het liefste wil doen. Dan heb ik hier alle koninginnen voor je. Die staat dus ook voor een leeftijdsfase. Dus dat is zeg maar een volwassen fase. Daar staat die voor. Dus een volwassen man of een volwassen vrouw. Daar staan deze kaarten voor. Het kan ook zijn dat dit voor een volwassen man staat. Hè? Ook al is het de koningin, kan het toch zijn dat het voor een man staat. Ja, verwarrend, alom, ik weet het. Maar dat is wat ik best wel vaak lees en hoor. Dus het hoeft niet echt altijd voor een dame te staan. Het kan ook voor een man staan. Maar kijk voor jezelf hoe dat uitkomt, laat ik het zo zeggen. Omdat het best wel verwarrend kan zijn. Maar als het zo duidelijk wordt gezegd door alle boeken en door de dingen die ik lees. Ja, dan kan je dat echt wel meenemen in je tarotleggingen. Dat geldt dus ook weer voor de koningen. Dus het staat voor een volwassen man. Want dat is de koningen, denk je aan een man. Het kan ook staan van een volwassen vrouw. Dat is eigenlijk ook precies hetzelfde als met de koningin. Dus kijk even voor jezelf hoe dat is. Dus, en het staat natuurlijk ook voor een bepaalde ontwikkelingsfase. Hè? Dat is met de koninginnen ook. Ze staan ook voor een bepaalde ontwikkelingsfase. Koninginnen en de koningen staan eigenlijk voor de volwassen ontwikkelingsfase. Dus dan ben je al helemaal super bezig met wat je wil. En dan ben je het ook echt daadwerkelijk aan het doen en aan het ondernemen. Dus daar staan die kaarten ook voor. Dus hou dat goed duidelijk in je achterhoofd. Dat die hofkaarten echt heel veel goeds doen. En heel veel duidelijkheid schenken
aan al jouw readingen. Ik ga beginnen. Ik ga even kijken hoe ver ik kom qua minuten. Mocht het nou heel erg uitlopen, dan splits ik het op in tweeën, de video. Dan leest dat wat lekkerder, is dat wat fijner om te onthouden als je niet achter elkaar alles moet zien van de hofkaarten. Het kan ook zijn dat ik gewoon wel uitkom en dat ik er wel 1 video van maak. Ik ga even kijken hoe dat gaat. Heel veel succes met al deze hofkaarten. En ik ga dus per hofkaart uitleggen waar die voor kan staan. Dus heel veel succes met je readingen. En laat weten hoe het bij jou bevalt met je tarotleggingen of met je Lulleman-leggingen. Dat mag ook natuurlijk. Geen readingen van jezelf aan mij vragen. Maar mocht er nog een vraag zijn, een andere vraag die over de hofkaarten sowieso gaat in het algemeen, dan kan je mij natuurlijk altijd benaderen en hieronder je vraag zetten. En ik vind het sowieso ook leuk om te weten van hoe je vordert met je tarot. En dan hoor ik dat graag van je. Dus veel succes en veel plezier met al je readingen die je gaat doen. Ja, daar zijn we. Als eerste ga ik beginnen met de schildknaap van de staven. Of de page. En hij staat dus ook voor een ontwikkelingsfase. Dus echt aan het allerbegin van je ontwikkeling. Van waar de vraag over gaat. Als het om een liefdesrelatie gaat. Dat je iemand net kent. Dat je elkaar gaat ontdekken. Of met werk dat je net denkt van, oh, laat ik eens iets anders gaan beginnen. Dat daar je gedachten naar uitgaan, en je trekt deze kaart, dan is dat ook zo, weet je wel. Dan ben je ook echt op zoek naar. Hij kan ook staan voor iemand die een boodschap brengt, dus een boodschapper. Of voor ambitie. Hij kan staan dat je vindingrijk bent. Hij kan ook staan voor een geliefde. Of zelfs voor de postbode of een koerier. Of hij staat voor een kind of een tiener met riskant gedrag. En waar die ook kan staan wat betreft liefdesvragen, is voor een avontuurtje met een ander. Daar kan die ook voor staan. Dus dit is de schildknaap van de staven. De ridder van de staven staat voor onvoorspelbaarheid, gehaast zijn, rusteloos. Kan ook staan voor conflicten of voor vertrekken. Kan ook staan voor vluchten. En waar die ook voor staat, dat ligt natuurlijk echt weer aan je vraag natuurlijk, dat is natuurlijk logisch, maar voor verhuizen. Dus trek jij deze en je hebt de vraag, ga ik verhuizen? Nou, de kans is heel groot dat je gaat verhuizen inderdaad. De ridder van de staven staat ook voor levenslust. Hij staat ook voor heet gebakerd zijn, dat zag je net al, aan onvoorspelbaar en gehaast, rusteloos. Dus ook heet gebakerd, daar kan hij ook voor staan. Hij staat voor sexy en onweerstaanbaar, ja, dat je het maar weet. En hij staat voor onbedachtzaam, daar staat hij ook voor. Uit de stavenreeks zijn we nu bij de koningin van staven, met die zwarte kat aan de voorkant, je ziet het. En een zonnebloem en een staaf in de hand en 2 leeuwtjes aan de zijkant van haar troon. Hij staat voor een goede zakenvrouw. Staat ook voor iemand die open en eerlijk is. Als je het hebt over zeg maar karaktereigenschappen, dus iemand die open en eerlijk is. Kan ook staan voor geheime kennis. En als je bijvoorbeeld een liefdesvraag hebt, dan kan die ook staan voor sensueel en seksuele aantrekkingskracht. De kaart staat ook voor temperamentvol, maar wel vriendelijk. Dus vriendelijk, temperamentvol zijn. Zakelijke successen, dus dat is weer een werk, een vraag. Aantrekkelijk persoon en populair. Maakt snel vrienden en ze is energiek. En ook heeft ze geheime kennis. Dus ze staat echt voor heel veel dingen. En als laatste in de stavenreeks de koning. De hofkaarten, de koning. Waar staat de koning voor? Van de staven. Energieke man of vrouw. Maar laten we zeggen een man even.
goede communicatie. Hij staat ook voor eerlijkheid en trouw zijn. Daar staat de kaart ook voor. Een goed huwelijk, dus mocht je een liefdesvraag hebben over het huwelijk, dan staat er voor een goed huwelijk. Hij kan ook staan voor een erfenis. Dus deze staat ook voor een erfenis. Dus dat is weer de andere kant op. Creativiteit staat voor dominant zijn. Dat is ook wel een dominantiekaart. Want ja, koningen, dat is zijn vaak de dominante kaarten. En de mening van een ander vindt hij niet zo belangrijk. Dat wil ik ook gezegd hebben. Daar staat deze kaart voor. Het ligt natuurlijk aan je vraagstelling. In principe staat deze kaart daarvoor. Dat was dus de stavenreeks. En dan gaan we nu verder met de bokalen. De schildknaap van de bokalen. Daar gaan we mee verder. Ja, ook weer een jong persoon natuurlijk. Zeg tot 14, 18 jaar ongeveer. Echt wel een jong persoon. En natuurlijk ook weer voor de gradaties in waar je ontwikkeling is. Op dat moment van waaruit het thema is natuurlijk. Thema werk, liefde of wat dan ook. Dit is heel belangrijk. Goed, we gaan verder. De hofkaarten dus. Nog steeds in het gedeelte van het opbouwende. Daar staan deze 4 kaarten ook voor. Hè? Schildknaap en de ridder, de koningin en de koning. Dus in de opbouwende fase van de bokalen staat het ook wel voor echt opbouwende dingen. Deze staat voor verbeelding. Iemand die verbeeldingskracht heeft. Hij kan ook staan voor iemand die zachtaardig is. Iemand die artistiek is. Intelligent. En ook weer dat er een boodschap aankomt. Dus hier lees je net zoals van de schildknaap van de staven. Er komt een boodschap aan. Dus dat is precies hetzelfde als die andere. Hij staat voor een geboorte. Kan staan voor een geboorte. Dus deze staat ook voor een geboorte. En hij kan ook staan voor nieuwe zakelijke mogelijkheden. Bezinning en meditatie. Het is een gevoelig type. Deze schildknaap van de bekers. En degene of jij, kan ook zijn dat je kaart voor jezelf legt, ontdekt net zijn of haar spirituele gaven. Dus een groeiproces in een spirituele gave. Nou, een liefdesaffaire beginnen. Daar staat dus ook voor. Of een gebroken relatie herstellen. En daar staat ook voor iemand vergeven die je gekwetst heeft. Dus ook weer een hele ris aan allerlei mogelijkheden waar dit voor staat. Dan gaan we verder met de ridder van de bekers. Je krijgt een aanbod of een voorstel. Dus dat is leuk. Hij staat ook voor een uitnodiging. Dat is natuurlijk ook leuk. Vaak leuk. Liefde en romantiek. De ridder van de kelken staat echt voor liefde en romantiek. Ook voor een romantisch persoon staat hij ook voor. Gevoelig en emotioneel. Dus op zich staat hij voor hele mooie dingen. Nu kan ik ook zeggen, en dat heb ik hier toevallig ook staan, dus daarom doe ik het voor een keertje ook even zo. Ik werk zelf nog niet echt met de kaarten andersom, want dat is best nog wel heel veel denkwerk en hoe moet ik het allemaal doen. Maar ik zal het even zeggen wat hij andersom betekent. Nou, dus andersom, dat zijn het illusies. Of hij staat voor bevliegingen. Kan ook staan voor melodramatische gemoedstoestanden. De ridder van de kelken als die andersom ligt. Of te snel gekwetst, lange tenen hebben. Of kan niet omgaan met moeilijke situaties en laat anderen daarvoor opdraaien. Zo, want ik heb het niet gedaan, it wasn't me. Diegene was het. Dus dat is de ridder van de kelken. Dan de koningin van de bekers. De koningin van de bekers. Nou,
Waar staat zij voor? Nou, zij staat voor toegewijd zijn en fantasievol. Ze staat ook voor liefde, succes en geluk. Dus dat zijn hele mooie kaarten voor de koningin van de bekers. Ze staat dus ook voor geluk, plezier en een goede partner zijn en goede moeder zijn. Nou, het kan niet beter. Ze vertrouwt op haar intuïtie en luistert en geeft raad als jij ook aandacht aan haar schenkt. Dus als jij aandacht aan haar schenkt, dan geeft ze jou goede raad en ze luistert ook naar je. Ze is gevoelig voor de emoties van anderen. En daarbij is ze ook spiritueel. Dus dat komt ook weer even naar voren dat ze spiritueel is. De koningin van de bekers. Nou, dan hebben we als laatste hebben we de koning van de bekers. Nou, waar staat meneer de koning van de bekers voor? Hij is een eerlijke man. En hij heeft hersens. Dus hij kan goed, een goede kop met hersens. Dus intelligent natuurlijk. Hij is vriendelijk, ruimdenkend en hij kan ook een juridisch beroep uitoefenen. Een wetenschappelijk beroep kan ook. Of een kunstzinnig beroep kan met hem alle kanten op. De beste man is ook een romanticus. En hij is erg wijs. Ja, dan moeten we met al die goede, mooie beroepen natuurlijk. Hij geeft goede adviezen en hij is ook een geboren helper. Therapeut kan hij ook zijn, diplomatiek en geduldig. Dus hij is geduldig. Hij voelt zich bij iedereen op zijn gemak. Nou, het is echt een hele mooie kaart. Deze koning van de bekers.